Al 10 jaar lang staat het op de politieke agenda, de weropening van het Polderhoofdkanaal. Een miljoenenplan dat de streek een belangrijke economische impuls maakt. Maar het project had grote vertraging op Roen, vooral vanwege juridische procedures. Bijgelijks over specifieke soorten die in het kanaal leven. Maar in een nieuwe ontheffing wordt daar wel rekening mee houden. De staatssecretaris heeft besloten om een nieuwe ontheffing af te geven. En dat betekent dat nu de groene glazenmaker en de kleine modderkruiper dat die ook meegenomen zijn in de ontheffing. En dat was bij de vorige ontheffing was dat niet het geval. Die vorige ontheffing die ligt nu, zoals u wellicht weet, bij de Raad van State. Je zou het denken, de schepper in de groen in. Maar Safir is het nog net. Dat zou eventueel kunnen met deze nieuwe ontheffing, maar we hebben besloten om dat niet te doen. We wachten echt tot die uitspraak van de Raad van State. En als die positief is, dan pas gaan we met de schep de grond in. Opstelaan verwacht dat de zaak juli dit jaar door de Raad van State behandeld worden zal. Bij een positieve uitkomst zou dan eind dit jaar maar de werkzaamheden begonnen worden kunnen. Maar in het dossier Polderhoofdkanaal bloedt dat altijd maar de vraag.